10 mannen had Dwight Lodewegen zo'n het roer van de Ljouwter Club stien. Hij zou aan het eind van dit seizoen ermee ophouden, want hij een oerstap naar sportclub Heerenveen maakt. Maar vanwege de agressieve sfeer justermorgen op de training had de coach besloten om voortendaliks ermee op te houden. Er is maar één belang en het belang is Cambuur. Dus moet de aandacht niet naar mij uitgaan, maar die moet naar de club uitgaan, naar het team uitgaan. En die hebben nog 3 punten nodig om helemaal veilig te zijn. Dwight gaf aan van ja, ik ben bang dat dit niet ophoudt. Dit is die emoties, die heftigheid in reacties, die is zo extreem. Ik ben bang dat dat niet stopt. En nou, daar was ik het mee eens. En toen hebben we gezegd van nou, dan moeten we er een punt achter zetten. De directie van Cambuur vindt het spietig dat het zo rint. Want ze vonden Lodewegers een noffelijke man in de omgang en die in dit goede zaken voor de club die in had. Wel had de clubleiding de volle reactie van de supporters onderschat. Wat hadden we anders moeten doen? Ik denk dat we op het moment dat Dwight aangaf dat hij met Heerenveen in gesprek wilde gaan, denk ik dat we hadden moeten zeggen van nou Dwight, informeer ons er niet over, doe wat je doen moet, maar pas 3 mei willen we van jou iets horen. Directeur van de Belt hoopt het mij oren supporters nog een eervol afskiën van Lodewegers te organiseren. De groep relschoppers zal aanpakt worden. Je moet kijken van wat is er strafrechtelijk mogelijk. Ja, maar dat is een politiekwestie. Maar je hebt ook hier in ieder geval niet meer binnenkomen. Dus stadionverboden voor mensen die hier de voordeur binnengekomen zijn.